Een hele goede morgen, guys. Wij zijn weer terug. Good morning, bitches. Het is zo lang geleden dat ik echt heb gevlogd. De laatste keer dat ik heb gevlogd was denk ik in Dubai. Ja, dat was in Dubai. Wist je het? Maar ik heb zo lang niet gevlogd in Nederland. Ja, ik had dus gisteren een poll gedaan op mijn Instagram van moet ik weer vloggen? En ja, 99% zei ja. Oh. En 1% zei nee. 1% zei echt? Ja. Wie was dat? Bij mij zouden het vaak toch maar vrienden zijn die nee zouden zeggen. Oh echt? Ja, toch gewoon 1% zei funny opeens. Nee, bij mij was het gewoon heel droog. Iemand zei no. Maar wij zijn nu onderweg naar de gym. Ik ga eerst naar Optica Eye Fashion. Ik moet daar even mijn lens ophalen. Ik moet mijn bril daar even inleveren. Die moet ze even opnieuw instellen. En daarna gaan we gewoon lekker naar de gym. We hebben trouwens een privé gym. Daar is niemand aanwezig. Dus daar kunnen wij lekker gymmen. Dus van een vriend van Nancy. Een dus, ghetto privé gym. Een ghetto privé gym. Ja, voordat ik vraag krijg over dit jasje. Ik heb gisteren het op mijn Insta-story gezet en mensen zeiden allemaal van waar heb je dit jas vandaan? Ja. Maar deze is gewoon van Nessie, maar is van Puma toch? Ja. Gewoon van Nessie, maar is ook veel te groot zoals je ziet. Maar hij is wel echt super chill. Kijk, ze is nu mijn bril aan het fixen. Ja, ik heb hem eventjes een schroefje erin. Niet zo handig als je lange nagels hebt. Maar dat komt helemaal goed. Guys, ik was net letterlijk echt 5 minuten bij Optica Eye Fashion. Ze heeft mijn bril gewoon gelijk gefixt. Ik heb nieuwe lenzen voor 3 maanden. Guys, daar zijn we dan in de gym. Ik ben de loopband even aan het opstarten. En dan ga ik even een half uurtje hierop. En daarna ga ik even een half uurtje gewicht doen. We doen vandaag benen door vandaag, hè Nes? Yes. Even kijken hoe ik doe. Start. Wij hebben lekker gesport. We gaan nu even naar kantoor. Daarna even naar huis om even eten voor te bereiden. Woe! Ik heb gelukkig voor Nessie nog gekookt. Dus hij heeft nog een maaltijd, maar ik wil voor mezelf even een lekkere salade maken. Ik heb nog 2 maaltijden. Kijken of ik het ga redden. Nou, ik wou zogenaamd een salade maken, maar ik ga gewoon mijn eten van gisteren eten. Als je het opkrijgt, het is dus pasta met tonijn, zalm en zelfs met garnalen erin. Ik heb het bakje dus niet opgegeten. En nu eet ze mijn bakje. Hij is helemaal blij. Zo, we hebben heerlijk gegeten. Ik ga nu even lekker snel douchen. We slapen vandaag trouwens niet thuis, maar daar vertel ik jullie even wat later. Daar vertel ik jullie even straks wat meer over. Even douchen, mijn haren doen, mezelf opfrissen en dan vertrekken we. Hi guys, ik ben lekker gedoucht. Ik heb me daarna klaargemaakt. Ik ben echt heel happy met hoe mijn haar er op dit moment uitziet. Maar ik dacht, ik ga jullie even uitleggen wat wij gaan doen vandaag. En ik ben eigenlijk best wel happy dat ik vandaag ben begonnen met vloggen. Want dan kan ik jullie een beetje meenemen hierin. Maar wij overnachten vandaag dus in een hotel. En het is omdat ik dus morgen geopereerd word. Daar ben ik eigenlijk heel erg zenuwachtig voor. Maar aan de andere kant ben ik ook heel erg blij dat het gewoon doorgaat in verband met de coronamaatregelen en zo. En dat ik dan daarna er gewoon van af ben. Dus ik heb ook eergisteren een coronatest moeten doen. Die is gelukkig negatief. Dus daar ben ik heel blij mee, want alles gaat nu gewoon lekker door. Wat echt wel heel vervelend is, is door de coronamaatregelen, is dat Nessie dus er niet bij mag zijn. Dus hij mag me gewoon alleen afdroppen bij het ziekenhuis. En daarna als ik dus klaar ben, moet hij mij weer ophalen. En dat is natuurlijk heel vervelend als je een operatie hebt, want je wil gewoon daarna, als je klaar bent met de operatie, gewoon gelijk iemand zien. En ik weet dat ik dus echt heel erg panisch ben als het gaat om narcose. Want daar heb ik echt een heel vervelende ervaring mee. Maar ik hoop gewoon dat alles goed gaat. En dat ik daarna ook gewoon gelijk kan vloggen voor jullie. Maar dat is een beetje een kleine update van wat wij vandaag gaan doen. Wij gaan gewoon lekker overnachten in een hotel. Dus wij dachten van, ja, het is best wel chill om van tevoren gewoon even een hotel te boeken. Dat je dan gewoon sowieso in de buurt bent. En dat je gewoon van tevoren even lekker in een andere omgeving zit. Ja, dat een beetje. Even over naar wat luchtigere zaken. Ik wil jullie even mijn outfit laten zien. Ik heb een topje aan van de Zara, van de Silk collectie. En een broek van Naked. En deze is echt heel erg fijn. Het is een maatje 38. Dan heb ik lekker veel ruimte bij mijn buik. Vind ik altijd wel chill met zitten en zo. Dat je gewoon nog een beetje ruimte hebt. En deze oorbellen zijn van Jennifer Fisher. Daar ben ik nog steeds heel blij mee. Guys, kijk wat er net op tijd is binnengekomen bij mij.
Ik heb dus een boek besteld. Dit is dus het boek van Bridgerton. En ik wil eigenlijk van het eerste seizoen bestellen. Maar ik dacht, ja, ik ken het verhaal toch al. Dus ik ben gewoon voor boek nummer 2 gegaan. Dus seizoen 2. Die ga ik dus van tevoren even lezen. Voordat die dus ja, op Netflix komt. Ik heb hier echt heel veel zin in. Ik heb nog nooit zoveel zin gehad om te lezen als nu. Ik ben echt zo'n Bridgerton fan. Echt niet normaal. Vandaag echt geluk, guys. Mijn nieuwe pyjama is ook binnen van een nieuwe look. Ik kan niet wachten om deze aan te doen. Onze snacks voor vanavond. We hebben Cola Zero meegenomen. We hebben van die sesamkoekjes meegenomen. Deze zijn echt zo lekker, niet normaal. We hebben zonnepitten en walnoten. We zijn helemaal ingepakt. Eerst de vuilnis naar buiten. Ik wou eigenlijk één grote koffer meenemen. Ja. Maar dat mocht niet zien. Beetje overdreven, hè? Tassen. We hebben allemaal tassen bij ons. Wij zijn inmiddels vertrokken. We hebben net even getankt. En bij volgende tankstation gaan we even stoppen voor een koffertje. En daarna gaan we switchen. Dan ga ik even rijden. Want Nessie moet even... Moet je werken of zo in de auto? Nee. Oh, wil je gewoon niet meer rijden? Gewoon chillen. Kan hoor. Is goed. Ik heb ook wel zin om te rijden eigenlijk. Dus volgend tankstation ga ik. Waarom ga je hier? Ik heb een bandenpomp, nee. Oh, oké. Okay, yeah. Als je dan echt moet rijden. Wat zeg je nou? Mooie grijze haar heb jij. Oh, Mimi, mag ik ze tellen? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 alweer. Zes. Ik was begonnen met 3. We hebben er 6. Maar hoeveel heb jij er? Oh, heel veel. Nessie, we hebben echt heel veel grijze haar. Ik ben George Clooney geworden. Hij heeft echt mega veel. Gewoon niet te tellen. Wat? Ja, vind je het leuk dat ik grijs word? Ja, echt wel. Ja, vind je leuk? Ik vind het best wel mooi met mannen grijs haar. Ja, oude mannen. Sorry, maar ik ga niet meer wachten tot het volgende tankstation. Ik wil gewoon nu al rijden, want weet je wat er gebeurt als Nessie me rijdt? Dan word ik dus echt gewoon misselijk. Hebben jullie trouwens mijn nieuwe mondkapje gezien? Die heb ik bij de etels gehaald. Nee, ik vind het echt leuk. We hebben dus koffie onderweg gehaald. Oh. Ik heb een cappuccino met almond milk. En wat heb jij? Ik heb ijstie, maar we hebben mijn sleutel kwijt. De vorige keer dat jij je ijsthee had geplaatst van de Starbucks, had ik echt zoveel vragen gekregen naar wat het was. Echt? Ja. Echtig. Maar het is gewoon... But just try the Bimi. Het is gewoon ijsthee. Oh, wat gaan we bestellen dan? Wat gaan we bestellen? Eten. Ja, maar wat gaan we bestellen? Uber iets. Zal ik ook zo'n gear bij jou zitten, zo met mijn voet in de lucht. Hoe kan je zo zitten eigenlijk? Dat is wel helemaal niet fijn. Je breekt je rug. Waarom dan? Als je zo met je voet in de lucht doet, dat is helemaal niet fijn. Maar zo breek je je rug als je dit doet? What the fuck? Oh, ik heb inmiddels mijn pyjama aangedaan. Echt, hij is super chill deze pyjama. Ik heb alleen de verkeerde bovenkant meegenomen. Ik dacht dat ik een setje had meegenomen. Maar, kijk. Maar ik heb dus gewoon zo'n lange overhemd meegenomen. Het is gewoon zo'n jurkje. En normaal gesproken hoort hij iets anders erboven. Maar goed, het is wel heel fijne stof. Heel blij mee. En Nessie is nu onze eten aan het ophalen. Echt zin in. We hebben eten besteld. Ik kon bij het hotel hier ook eten bestellen. Maar dat vond ik allemaal niet zo lekker. Dus we zijn voor iets anders gegaan. Ik laat jullie zo zien wat wij hebben besteld. Moet jullie eerlijk zeggen. Ik ben weer aan het vloggen na een lange tijd. En ik vind het echt oprecht zo leuk. Het is echt zo stom soms dat je dingen die je eigenlijk heel erg leuk vindt, niet meer doet. En dat je je misschien gewoon, ja, omdat je even een off-periode hebt. Maar dan, zodra je het weer oppakt, word je daar ook echt gewoon zo gelukkig van. Oh mijn god, guys. Kijk, deze gekke bestelling. Hoe zit dit eruit? Niet normaal. Nessie heeft dus een bol met... Heb je een bruine rijst gedaan? Ja. Organic brown rice. En dan kon je zelf je toppings erop kiezen. En we hebben allebei dus kip gekozen, zoals je ziet. Maar ik ben dus gegaan voor een base van salade. Het was oprecht een van de lekkerste salade-achtige iets die ik ooit heb besteld. Echt niet normaal. Ja. En we hebben echt heel veel gehad. Dat is wel echt de lekkerste hoor. Echt, ja, echt, toch? Echt de bol die ik tot nu toe heb gegeten. Echt lekker. Helemaal stuk. Je kreeg dus net in mijn DM's een dickpic. En Nessie was gewoon aan het antwoorden op hem.
Oh, voor de rest, ik heb lekker tanden gepoetst. Ik ga even naar het toilet. En daarna gaan we lekker naar bed. Het is bijna 12 uur. Dus we moeten opschieten. Wat zeg ik nou, bijna 12 uur? Het is bijna 1 uur, of niet, Nes? Ja, man. Oh mijn god, we gaan naar bed, guys. Tot morgen. Doeg. Thanks voor het kijken. Goedemorgen. Ons ontbijt is er. Sandje met eieren. Kijk hoeveel eieren voor Nes zien. Watermeloen. Banaan. Oh, Sham. Lekker, man. Het enige wat ik gisteren had besteld was 1 cappuccino en 2 yoghurt met fruit. En ik kom er laatst met achter dat ik dus geen melkproducten mag. Dus ik ga gewoon een koffietje maken nu. Is het een nieuwe vlog? Ja, eigenlijk wel. Goedemorgen allemaal. Long time no see. Mijn ochtendfeest. Yes. Thank you. Wij zijn net aan het uitchecken. Ik ben helemaal klaar voor. Ik heb net een koffie auto aan. Ik ga door richting het ziekenhuis. En dan moet je weer zeggen. Ik begin een beetje zenuwachtig te worden. Ik heb het altijd. Altijd een beetje groet hond. En dan de laatste minuut word ik gewoon zenuwachtig.